boomhutten. Hallo. Ja, goedemorgen. Goedemorgen. Ja. Oh, wat leuk. Welkom in het Veldense. Vindt ze? Ja, waarom niet? Het is Oh, dus altijd de- mooie velden. dus Dus de- bij ons wel. De wet weer bezien. Ja. Ja? Zien we hier aan het goede adres voor de mensen van de boomhut? Je mens is steeds binnen volgens mij. Ja, er staat er nou een boete te zwaaien. Kom kijken. Goedemorgen. Goedemorgen. We kregen al een warm welkom van. Is ja, dat, zeker. ziet je met elkaar Ja, wie ja, hebben die wel hebben een altijd met knuggel elkaar. en een wat? En een knuggel samen zeggen ze toch? Als je samen woont, Dan heb je een knuggel. dan is ze een knuggel samen. Ja, dat is Oh. Velders, dat weet ik dus niet. Maar Oké. hij neemt het in de knummel. We doen even de zaal Hallo. vast, maar anders wel. Op je toch. Maar, Die kwam ze eigenlijk voor wat anders. nou, dat is toch wel een beetje de, ik zeg net tegen de jongens en tegen de mensen toe, de moeder aller boomhutten. Ja, dat is zijn project, maar dat zijn de Dat is kleinkinderen De schuld. kleinkinderen moeten een boomhut hebben. Die hadden dat op televisie wel eens gezien. Ik zeg, nou dan maken we die een keer. Dus dat ging al een jaar overheen, al 2 jaar. En nu dat ik gepensioneerd ben, dan zeg ik tegen Dorrie, wat ze wat. Ik ga eens kijken wie we dat het beste op kunnen lossen daarboven. Toen kregen we van de familie, die ging zijn tuinhuis opruimen. En dat vond ik dus zonde om dat naar de stort te laten brengen, omdat er een paar plankjes rot waren. Dan heb ik de bedrijven gebeld en dan moesten ze bijna een ganse boomhut kopen voor 2 plankjes te krijgen. Toen heb ik gezegd, jongens, dat doen we niet. Toen heb ik me dat gemeten en als we door met 12 kleinkinderen naar boven gaan, dan moesten ze plaats hebben. Hè? Komt dat wel eens voor dat die alle 12 heen zien dan? Dat kunnen we alles voor. Nee, Dak, omdat ze niet allemaal in de buurt wonen. En ze zien ook nog niet allemaal groot zat dat ze zelfstandig naar boven kunnen klimmen. Oké. Maar het huis staat er ook pas net. Het staat nou misschien 14 dagen, het is nog niet klaar. Oh, dus de Dus waterdicht. timing is perfect. Ja, Nou nou ja, nee. nou, luister, daar hebben ze champagnefles niet bezig volgens mij. Want? Ja, Het voor is de nog niet opening. geopend. Oh, wanneer gaat dat gebeuren? Ja, dan moeten we de daak gaan ze afgewerkt hebben. Maar ik zal het laten zien, want de buim komen dus uit het plafond in het huis en gewoon door het dak weer naar boven. Nou, ik zie inderdaad dat er een boom door de vloer giet. Als Hé, maar is dat niet toevallig dat, ik weet even niet wie het programma het, maar is dat Treehouse. Treehouse? Treehouse Masters, daar hebben dus heel Ja. veel naar gekeken, want die hebben gos. Ja, daar kijk ik ook al eens naar. Ja, want ongeveer 3 maanden geleden is ze begonnen. Dat is de deur en dat is binnen. Maar we kunnen wel, er is een goeie trap achter. En Ja. naar boven gaan, dan kan het dat zien. Als ze wilt. Rudy, wil je naar boven? Die huurt het niet volgens mij. Rudy, wil je naar boven? Linda is heel actief. Die heeft in naar 5 minuten. Want dan moet ik toch stoppen. Ja, ik denk dat we nu ongeveer 4 minuten bezig zijn, dus Ja. over 8 minuten zien we klaar. Ik zal even, Nee, hè? even laten zien. Ja, Wat de knoe is van de Keltische boom. Niet die onderkant, dat zien. Door gewoon de boom. Door de vloer naar boven. Hè. Want het is natuurlijk, dan moet je het met behoud van natuur doen, bouwen in de natuur. Hè. Kijk. En het is een boom voor de kleinkinderen en niet voor onszelf en niet voor andere doeleinden. Want het is 5 meter. Hè. Goeiedag zeg. Wat heb je gedaan altijd qua werk? Ik heb altijd zelf geklust. Ah, kijk. Driehuis verbouwd. En Oh. voor de verder is, heb ik... Oh, dan is dit peanuts voor. Mijn vader was bouwvakker en daar ben ik jaren met... Wacht even. Ja, wacht even. Het heeft weer gestormd. Ah, kijk. Ah, kijk. Zo, nou steeds goed. Dan zal ik vuur gaan. Oh, maar dat is een fijn trapje. Dan moest je zich wel altijd aan de spoorten vasthouden. Ja. Dat is voor de veiligheid. Oké. Hè? En 1,5 meter, hè? Ja. Kijk.
Hier kunt de trap naar onder. En dan hebben die een plateautje voor naar onder. En onder een plateau dat het niet een recht ding is. Hé, maar dit is echt, Ja, dit is echt solide, hè? geit dat hoor. Hier zien we nog volop bezig. Even wat te zien. Kijk, en dus van heel goed kunnen ze naar oma zwaaien dan, hè? Hallo oma, hallo. Kijk maar. Hey. Dan gaan ze die naar 1,5 meter nog handhaven. Ik weet dat ze weegstaat is. Oh ja. Wat? Als ze die kant filmt en niet deze kant, dan kunnen we ook niet meer met een kruidschap over. Maar ik kreeg al direct een idee. En Hij past perfect in een hangmat tussen. En dat is het mooiste, hè. Dan zit er de stip aan, dan zei die jongen moest afzeggen. Ik zeg, nee, dan kan ik die jas in ophangen. Ook dat. En wie... Water wat binnenkomt, laat neven de boom ook onder het roet. Hoe simpel kan het zien? Maar had je dat idee zelf ook al gehad? Dat hier Ja, verder een ja, hangmat want ik, tussen ja, ik moet hem er tussenin zetten. En toen waar het hoes wat ik kon striegen, Ja. waar dus te groot. Omdat de buim op beneden kwam met de storm. En dan had ik maar 2 centimeter spuling. Nou, ik zeg ik door en dan schuif ik het om naar de kant. En dan lood ik ze een echte boom uit. Dan lood ik hem dus door de vloer, door het dak naar boven. Nou, dat is toch niet schitterend. Er moest wel een idee komen, hè. Ik vind het fantastisch. Ik vind het echt super ruig. En dadelijk de aanwerking. Maar dat is het enige wat er was. En dan moet zo'n hoes weg. Dan willen die mensen wat anders. Hebben die mensen dit al gezien? Ja. Geen speed van dat ze hem weggedaan hebben? Voor 3 weken terug stonden nog op een bepaalde plaats in de tuin. En toen zei de kleinkinderen, opa, wie weet ze nou welke plank waar moet zien? Want daar hebben ze mee geholpen, hè? Ja. Die 3. En toen heb ik gezegd, kijk eens goed in de heuk. Ik heb even de klinder meegenomen. Ik zeg, dan moest ze achter is een A. En dan begint ze met 1 onderin en dik duist die nummeren. En wie al zien die? De hals is er 11. En Ja. die hebben opa Die geholpen. heeft- Oh, wat leuk. Die heeft mij genummerd. En zo kunnen we het weer terug. Dus de V is van vuur en dan gaat ze in het hoes staan naar de deur. En wat is nou rechts en wat is links? En dan moet de jongen zelf nog te doen. Oh ja, opa, dat is goed. Maar dan doe ik hem wel in dezelfde hoek als de ander, want dat ziet dat beter uit. Geweldig. Dus. Kom de boete even van dit uitzicht genieten hoor. Ja, en als het dan maar die kant is. Wie leuk is dat? Hè? En dan moet ze dadelijk met filmen niet over. Dat is bij de buren. Dat is dan heel. Nou, geef maar tips en kunnen we hier door rekening mee Ja, houden. maar dat is. Daar kregen we ook nergens geen probleem mee, hè? Hé, maar wie had je nou eigenlijk de opening een beetje in gedachten? Alle kleinkinderen boven? Nou, dan moet er dus het afval en dokump en zo'n klumptouw voor naar boven te komen voor de jeugd. Ook dat Actief nog? dat ze willen. Of een brandweerpool, zoiets, dat moet je ze eigenlijk. Maar dat is me een beetje te hoog, dus dat kijken we nog even. En daar kunnen we fatsoenlijk route de trap en het wordt ganz afgezaten met het schopenhek. En dan kan er niks meer gebeuren. Fantastisch. Een luie trap naar boven, daar zijn we nou mee bezig. Dus een luie trap wil zeggen dat de kleine optree hebt. Voor kinderen moeten niet te diep stappen. Ja, En het is makkelijk met naar boven lopen. Ook, ik ben er 67 en als ik dan 70 ben, dan weet ik niet, dan moet ik rekening houden. Hè. nou zei ik net al, ik heb dat programma, het Treehouse Masters geloof Ja. ik, hè, heb ik ook wel eens dukker gezien. En ik zoog net al, wie ik die kant op keek, gezoeid eventueel nog een soort van Tokkelbaan. ja, een tokkelbaan. Of inderdaad een tweede, doen ze ook dukker, een denboom, of die buin die doorstond. Een kraaiennest, En- toch? Ja, een kraaiennest. Dat kan, want En den ook goed. Met een loerbruggetje er naartoe. Ja, maar dan moet ik eerst even met de elders en oma overleggen, want die vinden dat allemaal wat wibbelt niet direct goed. Ideeën? Wat bleef? Heb ze nog meer mooie ideeën? Heb je het gehuurd dan? Ja, sommige dingen
Nou, ik kan me voorstellen dat er nog wel kleinkinderen zien die gezegd hebben van kunnen we hier ook een nachtje slopen of zo. Ja, die zien al aan het inrichten. Ik zeg maar, dan kunnen we een raam achter, want we hebben hier achter Dassenburgten. En dan gaan ze van heel op de Dassenburgten kijken. Hier in de bos hier achter, 20 meter achter zitten Dassenburgten. En hier lopen we de Rieën door de wei op. 's Morgens om 9:10, nee, tussen 9 en 10, dan steken die van Deenbos over, heen door de wei, heen naartoe. Dus wat wil ze nog meer? Als ik hier dadelijk op mijn gemakkelijke stoel zit, kan ik van de natuur genieten. Kijk. Je zegt wel van ik heb het puur voor de kleinkinderen gemaakt. Maar je zal het hier toch Maar ik wel moet eens- toch bij die kleinste kleinkinderen zien, die kan ik toch niet alleen boven lopen. Juist. Maar ik kan me voorstellen, oma, je zal het hier toch wel eens op een mooie oven toch ook samen met de wederhelft, wie moet dat dan zeggen, met de knungeleer? Ja, leuk ze best nemen. Het is een leven knuggeleer. Een leven En knungeleer. een leven die gaat weer knuggeleer en onder. dan pakken we het flesje wien. Kijk, wit of roerd? Goed. Liefste roert. Liefste roerd. Ja, en dan zuut je samen het ovend roerd, hé. Daar, hè. Ja, dat Toch moet heeft ook het allemaal wel. wat we samen Dat gaan is het. stellen. En hier met het heet weer was het hier 5 graden koeler, hè, onder de boom. En de is geen uitstraling van de grond, van de warmte van de zon. Al dat klinkerwerk op de plaats is niet uit te halen, wel meer dan 30, 40 graden. Maar dat komt puur alleen maar door alles wat opwarmt, alle steen weer heet. Briljant.